Nou, het is de laatste dag. Even goed voor mezelf zorgen. Eten. Het is 11:30. Van 12 tot 3 heb ik weer Spaceholder dienst. Met een mooie groep mensen, lieve groep mensen. De Sangat van de Kundalini Yoga in Nederland. Het is heel fijn om hier te zijn samen. Om te mediteren op de Mool Mantra Japa. Echt heel fijn.